Boothouders die de verschillende trajecten onderhouden, die vragen zich af waarom zij nog steeds niet mogen varen. Dat is het eerste. De overheid moet zij ook nog over een heel langere termijn, en dat is dan 2019 en 2020, subsidiegelden betalen. Wat zij tot nu toe hebben gehad zijn de subsidiegelden over 2018 en daarnaast hebben zij, vanwege het feit dat zij niet hebben kunnen rijden in verband met COVID-19, daarvoor hebben zij dan een apart bedrag per boot gehad. En de mensen geven aan hoe het dan nu zit met 2019, 2020. Want de vrees die er is dat de verkiezingen over pakweg 2 weken worden gehouden. En dat zij dan, als zij niet uitbetaald worden, niet meer hun gelden zullen krijgen totdat misschien een andere regering aanzit. Martin Atencio is gevraagd om dit probleem aan te kaarten. Hij vertelt aan TBN Prime Alert wat het probleem is, als ook 2 andere boothouders. Ik wil bedanken aan media voor ondersteunen de boothouders. Ik wil bedanken aan samenleving. Zoals je naar FBA commenteer, ja, hij ondersteunt de boothouders. Ik wil bedanken aan Almachtige. Ja, udah tidak ada na plata broki, namelijk Paramaribo. Ube kan doen na meer zorg baka, maar hori kening afile na ngade soort sanda tidak zo meke moro makkelijk. Wel, isi jaso nono de wan gedeelte voor de boothouders voor Margrieta na Leonsberg. Ja, en ube betoog eerder kaba, namelijk een probleem voor een salariering voor 2018, 2019 en 2020. Ja, na COVID-19 vergoeding. Wel, u kom op, ube abif tak tranga, ube abif haar aan de bel baka zoals altijd. Misref gado wansap saide me kum dusono ete. En de man pai, a regering pai di 2018 na COVID-19 vergoeding nomo. Maar umurikan wasani, de boothouders do bij Sibi wiki langat ba. En ammoni sa de man feni. Hij deed net genoeg voor dek. 2018 na asaniving. Maar wat about de schulden? Ze hebben ook schulden. Precies zo hoe parlementariërs schulden nemen. Ministers. Precies zo Psimans heeft eigenlijk op schulden ook toe. En dem overleef, want a lockdown is godoro. Is je? Dus, de man benadert me, like DNA-kandidaat bakken. En ik zeg het altijd, als DNA-kandidaat moet je werk naar eer en geweten doen. Niet naar eten en geweten. Parlementariërs ook. Ja? En if de man karmikong, like DNA-kandidaat, dan ben ik de oog en de oor van de samenleving. Ja? Dus nou de karmi en mitak nee, ik heb naar hun geluisterd. En dit moeten we dan alarmeren. En mitak ik tak oting. A regering ook die de man is de resterende. Want dat hij houden op no de ammonisa de bekis voor 2018 a smelter. Akba ina hersebi wiki dat de paiman sa de betekitu. No dem nyang de vrouw de chimus guasco corona de madem libi. Dus de man de nanga e anu na de ede. Dus da mitakino. Luister no. President tak verleden taki uno de moro unaf de nanga 10 moro de nanga 50 mano voor wa samenskoling. Wel miwa aksa president nog a voorzitter voor a boothouders evitu sas donne ede. What if you tak 50 ma kan go samenskoling no omens my goin wan boto 22 ma mek de boothouders varen baka. Ja, mek de go roko you no in wan vervarendheid van je pot a money klaar arresteren de money. Want aan de andere kant komen wijners zijn ook afhankelijk van die boten. Komen wijners zijn ook afhankelijk van die bussen. De man nog maar guaroko, dat schrijft in nog maar klaar. Ja, maar die mensen komen ook. De man nog vergeet die. Want als DNA-kandidaat ga ik het altijd aantimmeren. Ze zijn afhankelijk van die boten. Regering, laat die boothouders weer varen.
eenmaal Utaki, Tinsma, Bemde, terwijl ibe hori vergadering, mekago actie misikaba, HVB horen pergi vergadering na kwata, noem maar op, no je bar 50, die mek de botovaren. A politicus steun dat in een pot tap a belangen voor a samenleving. Ja, jullie moeten zich schamen. Nooit ete meer een minister reclage van money. Nooit ete een parlementariër reclage van money. Nooit een president, nog een vrouw reclage van money. De teknomo. Na belasting money. Wel de chima de boothouders, pay de man. Ja? Inom de debet op de salaris, de roko gigba. If je no sap draai een bedrijf, tapa bedrijf fee. Want dit is nou een bedrijf. Business is business. Ja? Die mensen hebben hun gelden nodig. En if they no look boom, is het niet uitgesloten. Want we hebben ook gezegd, if je no payunu voor 22 mei, was na precies toepoe. Want u no abtrakus. Dus liever i meka botovaren, liever i nekroko snel minus api di kamoni, ma amoni mopo. Altijd de mamus kri, altijd de mamus bari, altijd de mamus dayo pay de manu. A politicus steun dat ik heb het altijd gezegd. Je moet geen politiek bedrijven met de belangen van de samenleving. Je moet je even distancieren van je politieke kleur. Te meer mevrouw Ansadi, Satak en haar voorzitter voor boothouders. Wat zegt zij? Wel, als ik het moet verklappen, heb ik wel vernomen dat ze wil uitstappen van het bestuur. Als het waar is, weet ik niet, maar de ronde is al gedeeld dat ze zichzelf wil terugtrekken. Maar desondanks, ze mag er zelf terugtrekken als ze wil, maar ze moet één ding rekening houden. Apot wan boombigi flyer, pot boombigi billboard, en na boothouders, dus dat die wel. Ze moet niet vergeten dat ze DNA-kandidaat is nu. Ik ben pirema voor eigenlijk. Ik ben nak in regering. Maar zij zit te limboliseren dat ze een brik van attentie wil hebben. Wel, laat ik mevrouw Ansadi één ding zeggen. Ja? If ano sap sranan tongo, ane begreep sranan tongo, anom tak sranan tongo. Want een vrouw moest giwa ma een brik. Ano een man giwa een vrouw een brik. En nou voor die actie, dat ook kiesing ook toe. Want qua gronduitgiftebeleid. Qua naschoolse opvang, ik heb genoeg bewijs en ik was nog gisteren nog op Nieuw Amsterdam, waar ze documenten van mensen zitten te houden jarenlang en ze zegt die mensen gewoon het komt goed. Wel, ze mag er bors beginnen nat te maken. Dit is hoe je je werk naar eer en geweten doet. Je ogen en je oren moeten open zijn voor de samenleving. Nog een plak van biggie billboard dapje. En neem ik niks. Nog ook die een pakket. Wan 500 SRD. Wan pet. Wan trui. If you no look moe. Wakai purtra partij vragen. Dat is allemaal schaamte. Ja? Maar schaamteloos zijn zij ook. Dus als ze de definitie van het woord kandidaat niet kent, dan moet ze niet meedoen. Want dat belastera volk. En if you put them on this baka, no dekba. Coronavirus ay tekunu. Maar sasrana no besabi, ano coronavirus waren. Na boutavirus ook today. A regering die zie. Daarom zeg ik altijd, indien je wilt beginnen, begin. Maar speel geen politiek met de belangen van de samenleving. Ik ben ook een politicus. Wanneer ik moet optreden, zet ik mijn politieke kleur aan de kant. No een voorzitter, no een partij, no een regering, ook kon tegen me in een wishes-washes. Want een voordeel moest tang naar een volk, want het volk is de macht. Daar ligt het macht. Ja? Niet bij een man of een vrouw. Dus, if president sa arkadisi no mek rokoventu en eeuwig meer tak na papira de na financiën, ja, wel dat de mag sabi, het is niet uitgesloten voor 22 mei if anopai dat was je sumaw de vesas tupu van kabinet voor president, ja. Wij gaan gezamenlijk daar. Laten ze direct uitbetalen. Je bent een one-betaler. Ja? En voorzitter van de boothouders werkt ook mee. Wat voor voorzitter ben je? Ik zeg het zoveel keren. Als schip zit te zinken, i jompo, i liep de matroos. Baka dat i bonk, 10 smade, je bonk 5 reddings, saniging. De trafikanten dede, kan stik. Dan ben je een commerciële voorzitter. Ja? Sorry dat ik het zo moet zeggen. En if you want one break,
Wel, deze attention gaat je een break geven. Dan ga je weten wie break geeft en wat break betekent. If je nog snapt taxran aan tongo, je nog snapt betekent, no taki, hou je mond. Ik ben Raj, boothouder traject Marienburg Johanna Margaretha. En wij zijn vandaag hier namens alle andere boothouders om een beetje voor opheldering te vragen. Want we hebben geprobeerd richting onze voorzitter voor opheldering, maar geen antwoord gehad. Dus vandaag deze stap richting de mensen die belast mee zijn. U zegt, jullie kunnen geen opheldering vinden bij jullie voorzitter. Ja, dat klopt. Ik heb persoonlijk contact gemaakt met onze voorzitter, te weten mevrouw Ansadi. Zij is de voorzitter van de algemene belangen van de boothouders, maar geen antwoord gehad tot de dag van vandaag. En welke opheldering willen jullie? Wij willen weten wanneer onze gelden, onze brandstofcompensatie volledig worden uitbetaald. Een deel is gedaan, dat is van het jaar 2018. Maar rest nog 2019 en 2020 tot heden. Dus we hebben ook nog een compensatiebedrag ontvangen voor 6 weken die wij thuis zaten in verband met de COVID-19. Dus wij willen nu weten, want het geld dat gestort is, dat is eigenlijk voor de 6 weken die wij eigenlijk zonder werk zaten. Nu willen wij weten hoe verder te gaan, want we hebben dan nog onze restanten van het bedrag niet ontvangen. Dus, Met welk bedrag is de regering jullie tegemoet gekomen voor wat COVID-19 aangaat? het gaat om een bedrag van 5.880 SED voor 6 weken die wij thuis zaten. En dat hebben alle boothouders gehad. Boothouders, vergunningsboothouders. En heb je ook nog de boothouders die in het toerisme zitten, die hebben nou geen werk, die krijgen ook geen... we hebben ook niks vernomen vanuit de regering of zij ook worden betaald of gecompenseerd. Want nu zitten wij ook van de toerisme zonder werk thuis. Letterlijk helemaal geen werk. Ook zo de toergidsen, de kleine mannen die zeg maar... via het toerisme ook aan hun brood kwamen. Dus die liggen voor momenteel thuis. Die zitten gewoon thuis zonder inkomen. En die hebben waarschijnlijk ook hun normale maandelijkse lasten. Dus we willen eigenlijk weten hoe verder. Want tot heden is men ons niet tegemoet gekomen. Nog via de media, nog via de kranten. Hoe en wat verder. Maar er wordt steeds gezegd van nog een weekje volhouden, nog een weekje volhouden. We zitten al bijkans 2 maanden verder. En u bent van? Ik ben van Leonsberg, ik ben Kieran en hetzelfde probleem, daarmee zitten we ook hier zo. Dus ja, we willen weten wat de volgende stap van deze regering is. Dus laat ons weten of we weer middels protest aan ons help kunnen komen. Laat ons op tijd weten, zodat we kunnen voorbereiden voor de eerstvolgende protest. Want dan kunnen ze wel verwachten dat het niet goed zal aflopen wanneer we voor ons eigen geld op zo'n manier moeten gaan vechten. Los van dat, we zitten in Suriname met ongeveer zo'n 100, iets meer dan 100 toergidsen in Suriname, die zitten ook dodeloos. Zij zouden ook vergoed worden door de overheid. Hun stukken die liggen ook, heb ik vernomen, bij de minister van Financiën, maar tot nu toe hebben ze geen A of B kunnen horen van de overheid. Dus laat dat even duidelijk zijn. En de president heeft ook afgelopen dagen, 2 dagen geleden, gezegd via de media dat samenscholing maximaal tot 50 mensen kan gebeuren. Dus de vraag is nu, de boten die varen op en neer, die kunnen maximaal 22 mensen vervoeren. Waarom kunnen zij dan niet varen? De bushouders, er kunnen niet eens 35 mensen in dezelfde bus gaan. Dus minder dan 50, waarom kunnen zij dan niet rijden? Dus de vraag is heel groot. Waarmee is deze regering bezig? Is het een politieke steun? Dat is een grote vraag. Of is hij werkelijk met de situatie van de COVID-19 bezig? Maar geloof me, het slaat nergens op die COVID-19. Zijn jullie, als u ook hier staat hoor, zijn jullie teleurgesteld dan in jullie voorzitter dat jullie op deze manier in feite aandacht moeten vragen voor jullie problemen? Helemaal 100% dat we teleurgesteld zijn in onze voorzitter. Want de voorzitter die kijkt naar hun eigen mensen. Want een van de andere voorzitter is ook een boothouder. Hij mag wel varen. Route, Marienburg, Rustenwerk mag hij wel varen. Elke dag. Elke dag. Omdat hij arbeiders brengt van het bedrijf VCM, Rustenwerk. En op en neer, dat mag hij wel doen. Ondanks hij een VC-nummerboot heeft. Leonsberg mag het boot wel varen. Om die mensen van deze boten, die tuinmannen te brengen. Maar waarom mogen wij dat niet? En wat is een VC-boot? VC-boot betekent veerboot komen weinig. Ja. En je hebt 2 soorten boten. Je hebt een toerboot dat geen VC-nummer heeft, maar een T-nummer.
En waarom mogen die anderen niet varen? Want zij hebben ook geld nodig. Of hebben ze geen geld nodig? Hier wordt met namen en met dus vriendendiensten worden hier bewezen. Ja. Names en faces. Als ik het zo mag zeggen. Dat is dat. Dus de vraag is nu groot waarmee deze regering bezig is. En onze voorzitter die moet ook naar ons luisteren, maar dat gebeurt helemaal niet. En als een oplossing uitblijft, Dan moeten we uitkijken weer naar een andere stap. Dan denk ik dat we richting het kabinet van de president zullen stappen. Want dan staan we daar niet meer met 2 of 3 bootsmannen daar, want dan is het alle bootsmannen. Dit is slechts een klein deel, want niet ieder kan hier vandaag zijn. Maar dan is de volgende stap niet uitgesloten. wat is het verlies dat jullie dagelijks lijden? Het verlies is groot. Om hem te berekenen, hij hangt af vooral degenen die ook in de toerisme zitten. Die verdienen een stukje meer. Hangt af van het werk wat je eigenlijk... Een indicatie geven? Ja, tussen elke bootsman hangt af ook van de route. Kijk, ik ben van Johan naar Margaretha. Wij leiden een verlies van gemiddeld 350 tot 500 per dag. En wij zitten al 2 maanden thuis. U? Leonsberg die is afhankelijk van het route ook. Van daaruit vertrekken de meeste boten om hun tripjes uit te voeren ook. Dat is gemiddeld tussen 1000 en 1500. Dat is de verliezen.